iemand gisteren jarig, hier wordt 8 jaar werd gedacht. Hier vroeg ziekene wij ja, en die heeft hier ook gehad. Zijn vrouw, fiets en computer, nee nog hier, niet nog hem. Zijn wij ja, waren alles, alleen met die knieboeren. En op een goeie morgen zag je Peertje gisteren met. De wind die is nu gunstig, die miele bij jou met. In de een hand zien wij jou, in de ander een brief. Ik kon ze niet begrijpen, en toen zag ik een geleef. Ik heb een brief voor mij meegeleefd. Die hoe in de hemel is. En die brief lag ik vast aan die weier. Tot zie je ontving, zie ik mis. En als je dat leest, wie wil ik vanaf? Tot ik moet al wenen aan die andere man. Ik heb een brief voor mij meegeleefd, die hoog in de hemel is. Voor mij meegeleefd, die hoog in de hemel is. En die brief mag ik vast aan die weier. Tot zie je ontving, zie ik mis. En als je dat leest, wie wil ik vanaf? Tot ik nooit zal wenen aan die andere man. Ik heb een brief voor mij meegeleefd, die hoog in de